De test van de sokkeloen. Sokken. Mooi en natuurlijk nieuwe paars. Want ik heb al meerdere, maar dit is dus twee nieuwe paren. En ik heb hier een paar aan. En dit zijn aero sokken. Ja, ik heb mijn benen niet geschoren. Want het wordt mountainbike seizoen. En dan gaan we natuurlijk niet met geschoren benen doen. Althans, ik niet. Dus wat heb je dan nog aan de aero sok? Ze zijn gewoon cool. Ze zijn hoog. Ik wil ze gewoon eventjes laten zien. Ik ga ook de andere testen. Maar deze zijn dus redelijk hoog. Deze zijn super lang zoals je ziet. 19 centimeter. Mooi, opvallend. We hebben gele outfits, dus daar passen ze wel goed bij. Alleen de aero sokken die ik aan heb, die zijn natuurlijk nog dunner als dit. Dit zijn echt een beetje wat ja, normaal materiaal. Fiets ook al. Ook al zijn ze natuurlijk mooi technisch afgewerkt. Hier staat het merk nog in als je kan zien. Natuurlijk de leus van ze. Dope your feet. Het onderpad. Zullen natuurlijk goed laten zien dat ze uit Italië komen. De witte voor de minder extreme rijders, althans extreem in de zin van die minder willen opvallen. Past misschien wel beter bij mij. Maar ik wil ze gewoon testen. Ik vind eigenlijk deze gele wel heel cool. Omdat het bij onze gele outfit past. Dus ja, dat zijn ze. Die ik test nu. Deze dus nu. Dus ik zou zeggen, let's go Cervelo. Yes. We kennen natuurlijk allemaal wel de wielrenners in de Tour, in de grote rondes, die iedere koers nieuwe sokken aan willen. En blijkbaar is sokken echt een ding van fietsen, dat is het altijd al geweest. Ik weet bijvoorbeeld Michael Bogert. Bogert die wilde al nooit oude sokken aan bij de koers. Dus dat sokken is echt een ding. Deze voelen op zich wel lekker, je voelt echt dat de aero om je benen heen zitten. Ik denk niet dat ik sneller mag fietsen, maar ja, het oog wil ook wat, zeg maar. En laten we eerlijk zijn, zo in het zonnetje. Ik denk toch wel gaaf. Dus ja, natuurlijk zijn het niet de goedkoopste sokken. Ik vind ze wel gewoon mooi. En ik heb het ervan over, ja, dan moet ik voor de rest helemaal zelf uitmaken of jij dat hebt. Ik ga in ieder geval lekker verder rijden. Hier. In het zonnetje, mooi uitzicht. Beetje wind, zoals je ziet aan de windmolen. Dus let's go!